Een challenge met tekenen. Maar ik zeg jullie wel, hij komt niet op mijn kanaal, alleen op die van hem. Want ik heb er geen zin in. Nee, oké. We gaan van alles wat tekenen, maakt niet uit wat. Maar diegene moet het raden. En er zit er een moeilijkheidsgraad bij met de iPad 1 minuut. Namelijk een timer met 1 minuut erop staan. En in die 1 minuut heb je de tijd voor. En heb je dus niet af, heb je dus ook geen punt. Nee, je hebt een punt als diegene weet wat het is. Ja, oh ja, dat bedoel ik eigenlijk. Ja. Maar je mag mij 3 keer proberen te raden en als ik bij jou wil raden, dan mag ik denk ik 5 keer, want je weet wel waarom. Ja. Oké. Je kan niet zo mooi kijken als ik. Nee. Oh, ik wil jullie een voorbeeld. Daarom wil ik jullie even waarschuwen. Voor mensen die niet willen weten hoe ik teken, deze video niet voor kijken. Voor mensen die willen weten hoe ik teken, dit is een binnenkop. Ja, je zal het misschien net even getekend. Ja, ik moet alleen nog het lijf doen. Want ik wil kaarten voor mijn BFF. Wie begint terug met tekenen? Ik. Oké, Laura begint. En dan moet ik dus de timer aanzetten. Oh, je hoek wel. Nee, laat ik mijn zenuwen. En ieder moet 5 tekenen. Wacht, ik mag wel even in mijn hoofd bedenken wat ik wil tekenen. Dan moeten we even wachten. Ik weet het niet. Mag ik even naar buiten kijken? Ja hoor, dat mag. Dat geeft altijd inspiratie, natuurlijk. Het regent. Zal ik hem ook tekenen? Ja, je moet zelf weten. Je moet het niet tegen mij zeggen, hè? Dat weet je. Ik denk dat eerder. Ja, verzin maar wat. Ik weet denk ik wel iets. Ja? Oké. Okay. Ik geef je alvast een hint. Het is van buiten. Maar dat denk je al. Ja, dat dacht ik al. Oké, ready? Ik was het. Set. Set. 5, 4, 3, 2, 1. Wegkijken. Ik kijk weg. Ik kijk alleen naar de telefoon. Eén minuut is natuurlijk niet zo heel veel, dus... Nee, dat lukt mij wel. Er zit dus wel een moeilijkheidsgraadje in. Gaat het goed? Ja, vind ik wel. Je hebt... Je mag niet spieken. Nu heb je een halve minuut. Ik kijk niet. Ik kijk naar de iPad en naar de telefoon. Klaar. 10 seconden. Stop maar. Ik heb nog 8 seconden over. Mm-hmm. Wacht, ik laat eerst zien aan hun wat ik heb gemaakt. Oh ja. Oké, okay, even wachten. Mag ik het zien? Oké, okay, mag ik het nu zien? Ja. Yeah. Het is in ieder geval een plant. Een plant? Ja. Even kijken, even serieus, wat is dit? Je weet het, ik heb het al gezegd. Het is een plant? Nou, zoals oma heeft, zo'n, hoe noem je dat? Dingen? Ja. En dan kun je dan een vorm uitsnijden van een dier of wat je ook wil. Oh, dat kan. Het geeft even. Hoe noem je dat nou? Ik weet het nou ook niet. Nee, cactus niet. Ik weet het al. Ja, het is niet. Zal ik je een hint geven? Ja. Buk. Het woord buk zit erin. Een buk? Ik weet het echt niet. Buk. Oh! Wacht, Die heeft ook mijn voor- en achtertuin staan. Buxus! Ja, maar wat is dit voor diertje? Een hond? Nee, ik heb dit gekeken. Konijn? Ja! Ja! Oh, ik dacht ook niet. Ja, zo voor de poten, maar de poten vind ik een beetje moeilijk als een plant. Oké. Als je nou ook wat tuin hebt, wil je het dan voor hebben? Dat hoeft toch niet per se? Jawel, maar dan zien ze de tijd, hè? Ja, dat hoeft niet per se. Hé, dat is mijn papier. Oh ja, voor jou. En hier is een potlood. Oké. Je moet de tijd even laten zien, dat is wel leuker. Mm-hmm. Oké, even wachten. Oké, ik moet eerst even bedenken, hè? Ja, graag. Kijk maar naar buiten. Ik ga ook even kijken voor mijn volgende inspiratie. Ik moet nog even bedenken. Je ziet, kijk maar naar buiten, het regent. Ja. Het regent, joh. Dat heb ik nog schoon gezien. Ik, ja, hoi. Oh, ik weet dan volgens idee van mij. Ik ga even kijken. God, jij zo met je... Het lijkt net alsof je uit het raam wil springen. Het lijkt net alsof je door het raam heen zit. We moeten kijken. Ik heb ook al wat. Oké, misschien gaat het heel raar uitzien, want ik kan namelijk niet zo heel mooi tekenen. En dat weet ik ook, want toen jij het voorbeeld
weet, dacht ik dat het een grote reuze voet was op een zebrapad. Het moest het zo voorstellen. Ja. Nee, dat is niet top. Oké, wacht hè. Vijf. Oeh, wacht. Wanneer mag ik beginnen? Nu. Start. Oké, nou. Zie de tijd achter tevoren. Jij mag niet kijken, hè? Ja. Zie de tijd, ja, daar achter tevoren. Ja. En ik heb vandaag ook mijn sponsorloop gehad. Maar ik kom dus naar de majorette. Leuk zeg. En ik sta te shaken, want volgende week heb ik een boekbespreking. Ik denk dat jullie super benieuwd zijn naar mijn tekening. Ja, ik ook, want ik denk dat die niet zo mooi zal worden. Dat denk ik ook niet namelijk. Ja, sorry voor mijn konijn de buxus ding, maar ik kon even niks verzinnen. Ik kwam een beetje op een buxus. Ik was eerst de naam vergeten, toen wist ik het niet meer. Speakers. Dus ik geef je een tip, het is buiten, maar... Je hebt 17 seconden, 16, 15, 14, 13, 12. Oké, dit gaat heel faal lijken. 10, ja, ben 9, klaar. 8, ja, ben klaar. Ik hoop dat je het weet, maar het komt van buiten. Je hebt nog 7 seconden. Oké, je hebt 8, dus 1 seconde. Zeg even wat het is, wat 10? Het is... Is het oren dicht? Even je oren dicht, ja. Ik dacht dat je dat zou zeggen, maar dat is het dus echt niet. Huh? Het komt van buiten en het zit hier ergens in de buurt. Ik krijg niet. Het is echt geen paddenstoel. Nee, het is echt geen paddenstoel. Huh? Het is echt geen paddenstoel. Is het een kinderrek? Nee. Is het een boom? Nee. Is het een auto? Nee. Een lantaarnpaal? Nee. Ja. Echt? Ja. Ik zei nee, maar dat is het wel. Nee, ja. Ik zou daar gewoon echt zo. Echt, hè? Uh-huh. Echt zo. Ja, oké. En dan zijn we een beetje lamp. Ja, oké, maar dat is echt zo'n lampkap dinges, hè? Oké, dan ben jij weer Laura. Had je al een idee? Ja, ik weet nog. Nou, dan gaan we bijna binnen. Ik vond het echt heel vreemd. Het lijkt echt een paddenstoel. Ja, maar dan een hele lange. Start maar gewoon. Oh, maar ik heb mijn iPad behoorlijk uitgedrukt. Oh, ook handig. Zullen we gewoon twee doen, want we zijn al 7 minuten bezig. Nee, dan gaan we gewoon even heel snel door. Oké, gaan we heel snel door. Als start. 5, 4, 3, 2, 3, 2, 1. Here we go. Oké. Okay. Ik kijk naar de auto, dan ga ik hem net ook. Oké. Dit is een beetje van oma's buren. Oma's buren? Ja, ik maak de buitenkant erg lelijk. Sorry, daarvoor. Kijk, ik kan jou nou ook zien. Stop de tijd. Mo? Je hebt nog 35 seconden. Ik heb het lelijk gemaakt. Even wachten. Oren dicht. Kijk, het ja? Lelijk, maar ik moet een vijver voorstellen. Ik ga de buitenkant. Ja? Ja. Oké. Sorry voor de buitenkant, maar ik had even geen zin. Oh, het vijvertje. Ja. Daar. Ja, ik had gewoon even geen zin om die stenen te maken, die omheen staan. Ja, dan krijg je het vijvertje en dan krijg je net die stenen. Dus ja, we gaan gewoon weer verder dan. Ja, ik vind die stenen, dat vind ik even zo'n leuk inspiratie. Weer ophalen. Ja, ik weet wel wat ik ga doen. Oké. Okay. 5, 4. Start op de 2. Niet kijken, hè? Oh. Ja, het glad, zo'n hoes. Ja, maar ik moet kunnen zien. Oh ja, ik moet wel beginnen. Oh ja, ik weet het al. Nee, hoor, dat is zo'n toedeling als één keer op de iPad. Het is zo'n Pix en Words. Oh, dat. Ja, dat ken ik. Dat is zo... Nog 3 seconden. Nee, echt niet. 35. Oh, ik weet het niet meer. Teken iets. Ja, ik weet het wel. Oké, 28, 27, 26. Oh, tijd, jongen. 23. Komt van buiten. Ja, nee. Oké. Okay. Ik word 15. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Stop maar. 1. Laat eerst. Nee, mag ik meteen zeggen wat het is? Ik weet het al. Ja, papa. Het is die tv die hierboven staat. Wat is het? Die tv die hierboven staat. Ja.
Lelijk, hè? Ja. Oké, okay, kom, we gaan snel verder. Yes. Ik wacht. Je bent een beetje opschieten. Ik weet het. Oké, okay, ik schrijf 4, 3, 2, 1. Here we go. En Laura gaat weer tekenen. Niet kijken. Ik kijk nu naar de iPad. We gaan lekker door. Klaar? Nee, ik moet beginnen. Oh, dat kost tijd, hè? Stop de tijd. Hij is misschien erg lang. Ja, maar 33 seconden, kijk. Oké. Okay. Hij is misschien erg lang bij dit. Tel maar even. Het is het naambord van de straat. Ik heb. Ja. Ja? Hij is misschien erg lang. Dat is het. Dit is misschien erg lang. Ja, dat is zo'n lantaarn. Oh, dat is zo'n bordje van een straat. Ja. Van een straatnaam, wat het is. Want ja, het is eigenlijk heel simpel. Het staat op de Dominicaanstraat. Ja, maar sorry dat hij zo lang is. Ik kon hem niet kleiner maken. Ja, dat mag niet. Hij is wel mooi. Hij is wel geinig. Ja, hij was het ergste wat in me opkwam. Dan gaan we naar binnen. En ik wacht. Denk al naar binnen. Ik weet ook al iets. Ik weet ook al wat. Zullen we nu even tegelijk doen? En dan jij weer alleen. Want dan zijn we snel klaar. Oké, okay, maar de iPad was. Hallo, we horen toch een tringeling? De iPad hoeven ze niet per se te zien. Het is toch zo? Die hoeven ze niet per se te zien. Wel onschijnig. Ja, voor jou. Hij flikkert naar voren, hoor. En dat zou ik niet doen, want het is ook wat kostbaar beeld. Die zou ik niet gebruiken als ik jou ben. Nou, kijk, kom, we gaan niet tegelijk, we gaan gewoon opschieten. Leg dat ding gewoon neer, hier in het midden, en dan kijken we welke tijd we hebben. We kijken alleen op dat ding en op zo'n scherm. 5, 4, start. 3, 2. Even kijken. Oh, ik zie. Oh ja. Ik geef een hint, het komt van binnen. Ik geef een hint, het komt van buiten. Oké, dit gaat er echt lelijk uitzien. Nou, eigenlijk komt het ook van binnen. Laura? Ja, het komt van binnen. Oké? Mhm. Ik ben klaar. En ik heb nog 20 seconden. Ik ben nog niet klaar. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Dat is een hele rare getallen, 9, hoor. 8, 7. Dan heb je denk ik hetzelfde als mij als je zegt getallen. 3, 2, 1. Tijd is om. Ja. Oh ja, dat is zo'n droog geluidje. Jij mag eerst van mij zien. Wacht, nee, eerst te zeggen. Oren dicht. Dit is de klok die er binnen hangt. Ja. Oren dicht. Oké, okay, waar is die eigenlijk? Ja? Mijn gelukstal 6, 5,
4, 3, 2, 1. Klaar! 1 seconde. Laat het maar zien, maar ik weet het al.